stadig hoorn kroepen de ijskasten uit de IJsselmeer het laan op. Gevaarlijk is het nog lang net, maar mooie plaatsjes smiet het wel op. Zo vinden ik wel hielpers. Ja, het is natuurlijk best bijzonder om te zien. We hebben al jaren niet zoveel ijs gehad. En zeker geen kruiend ijs. Dat is een heel mooi natuurverschijnsel, ja. Hilpen is een van de peerplekken in Friesland dat het kruiend ijs te zien is. En dat had alles te krijgen met de wien die uit het Noordwesten komt. Maar van het weekend zal dat verrooien, zo denkt warme Piet Paulusma. De wien is toch bepalend van het kruiend ijs. En ja, toen komt de wien al uit west, zuidwest, vreed, zuidwest, west, sneun, zuidwest, west. Ja, en dan wordt die hut krijgt seizoen zon. En dan wordt het mooi volle meer vaart op de kusten gegooid, dat ijs. En dan krijg je echt kruiend ijs. Dus dat kan nog hele mooie plaatsjes zijn. Nog een paar dagen en dan liep het de aanval van het kruiend ijs op de Friese IJsselmeerkust om te gaan. In Hilpen kun je er haast net op wachten. Dus ik verwacht dat het ijs dan ook nog meer gaat krijgen. Dat het zeker van achteren meer naar hier toe komt. Want hij jou het vaker hier mooi maken? Ik woon hier 10 jaar in Friesland, of hier in Hinderlopen dan. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Dus je zit er echt op te wachten? Ik zit er echt op te wachten. Spannend, hè?